belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose overheid heeft geen geld voor de betaling van vakantiegeld aan ambtenaren. Dat zei de minister van Financiën, Javier Silvania. Hij zei dat tijdens een vergadering van het parlement. Tijdens die vergadering werd een voorstel behandeld van Miguelangelo Martinez van de partij CEM om te zorgen dat ambtenaren toch een deel van hun vakantiegeld kunnen krijgen. Maar volgens Silvania heeft Curaçao juist te weinig geld en kan er daarom niet worden overgegaan tot het betalen van vakantiegeld. Onbekenden hebben gisteren brand gesticht in een kerkgebouw aan de Kaya Patsi Jan Bakhuis. Daarbij is een deel van de inrichting en zijn enkele instrumenten in vlammen opgegaan. De autoriteiten waren snel aanwezig om te voorkomen dat het hele kerkgebouw in vlammen opging. Bij de brandstichting is ook een bord gevonden waarbij in rode letters staat geschreven dat er de volgende keer bloed zal vloeien. De politie onderzoekt de zaak. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração chiquinho no meio do mundo. Se a botar coração, não tem importância botar ela blow. A botar coração, botar me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor coração. Een opmerkelijke situatie in het openbaar vervoer op Curaçao. Het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft gisteren laten weten dat er geen sprake is van tariefswijziging voor kleine en middelgrote bussen. Maar volgens vakbond STO circuleert er een lijst met daarop aangepaste tarieven en sommige chauffeurs zouden al volgens die tarieven rijden. Het ministerie benadrukt dat er geen wijziging is goedgekeurd en dat de lijst daarmee vals is. Nederland heeft ongeveer 800 miljoen gulden uitgegeven aan Curaçao sinds het begin van de coronacrisis. Dat zei staatssecretaris Raymond Knops gisteren tijdens een persconferentie met Gilmar Pik-Pisas. Volgens Knops wil Nederland ook doorgaan met het geven van de steun, maar moet er daarvoor wel een akkoord worden bereikt over een nieuwe Rijksconsensuswet. Daar wordt, zoals Knops vertelde, al lange tijd over onderhandeld. Hij heeft goede hoop dat binnenkort een akkoord zal worden bereikt. De Extra meldt vandaag dat er vanaf aanstaande donderdag nieuwe versoepelingen zullen worden doorgevoerd voor wat betreft de coronamaatregelen. Volgens de krant betekent dat onder meer dat het dragen van een mondkapje niet langer verplicht is. Controles op de luchthaven zullen wel doorgaan. Het aantal besmette gevallen op Curaçao is de afgelopen tijd erg laag en daarom wil de overheid ertoe overgaan om het mondkapje uit het straatbeeld te halen. Vanaf morgen kunnen kinderen vanaf 12 jaar en ouder op Curaçao ook gevaccineerd worden tegen corona. Ze kunnen een vaccin krijgen van Pfizer. Dit is op advies van de Gezondheidsraad in Nederland besloten. En vanaf morgen kunnen kinderen zich dan aanmelden, maar alleen met toestemming van de ouders wordt aan kinderen een vaccin gegeven. Gisteren vond er een korte militaire ceremonie plaats waarbij de compagnie in de West rotatie 36 haar taken overdroeg aan de volgende eenheid rotatie 37. Deze blijft de komende 4 maanden in het Caribisch gebied.
De vertrekkende eenheid heeft de afgelopen maanden, behalve getraind, ook een aantal ondersteuningen geleverd aan de lokale autoriteiten. Onder meer hebben ze geholpen bij het opzetten van een vaccinatiestraat op de marinebasis Parera. Daar hebben ongeveer 10.000 mensen een vaccinatie ontvangen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.